Wie vanuit Cadzand-Bad op zoek gaat naar het Zwin, komt eerst uit bij het bezoekerscentrum bij Retrachement. Helaas is het bezoekerscentrum tijdelijk gesloten. Als we dan verder lopen richting kust, zien we tussen de duinen een kudde Schotse hooglanders, die de begroeiing laag houden in dit gebied. Het Zwin is een belangrijk natuurgebied op de grens van Nederland en België, met een rijke flora en fauna en een strand met ondiepe geulen waarin het water snel opwarmt. Op het strand zijn ondanks het frisse weer toch al redelijk wat toeristen te vinden. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Brabant, uit de kant van Breda. En komt u hier vaak? Ik denk wel een keer of 4, 5 per jaar ongeveer. Mijn schoonouders wonen hier in Sluis in de buurt, dus dat is prettige bijkomstigheid om te bezoeken. En wat vindt u het meest aantrekkelijk van dit gebied? De rust, niet te veel mensen, dat de natuur nog in ere wordt gehouden hier. Aan de andere kant van de grens, het Vlaamse deel van het Zwin, wordt er volop gewerkt aan het Europese project om de natuur en met name de vogels meer kansen te geven in het natuurgebied. Hier is het bezoekerscentrum wel open en de meest opvallende bezoekers zijn de ooievaars. Ik ben Chris Struijf, ik ben bioloog en ik ben hier werkzaam in het Zwin als centrumleider. We staan hier voor heel grote veranderingen in het Zwingebied en we kunnen daar al iets van illustreren. Het is te zeggen, we zijn nu hier aanwezig op de dijk, de wandeldijk rond het natuurgebied van het Zwin. En het Zwin is eigenlijk een heel bekend natuurgebied omdat het sinds de jaren 1950 bezocht wordt door honderden, duizenden, misschien wel miljoenen mensen die hier voor het eerst hun stapjes hebben gezet in de natuur en vertrouwd zijn geraakt met vogels. Wat we nu van plan zijn, dat is om samen met de verschillende eigenaars van het gebied, het is te zeggen de provincie West-Vlaanderen voor het park en het Agentschap voor Natuur en Bos voor het natuurgebied, we zijn samen bezig met een heel nieuw project uit te werken dat eind 2015 voor de bezoekers open zal gaan. Een eerste stap wordt nu eigenlijk al gedaan en dat zijn die natuurherinrichtingswerken die je achter ons ziet. Eerst en vooral is er een heel groot nieuw vogeleiland aangelegd, dat ligt daar. Verderop wordt er een nieuwe sluis aangelegd. Die sluis zal zorgen voor de toevoer van het water vanuit de Noordzee naar de meertjes en ook naar die geulen rond dat nieuwe broedvogeleiland. Dat is heel belangrijk om bij elk hoogtij toch nieuw vers water binnen te krijgen. Het zal ook zorgen voor wat slipafzetting, het aanvoeren van voedsel voor al die diertjes die in het slip leven en die op hun beurt dan voedsel vormen voor de talrijke vogels waarvan we hopen dat ze weer naar het Zwin gaan komen.